Goeie. Nee, ik heb man je net mijn auto in Eelsum zet om daarna naar Dokkum te fietsen om een selfie te maken van mij en Amalia. En ik een orgasme kreeg toen ik een haan van Willem-Alexander kreeg. Maar duizenden andere mensen hadden het wel dien en haan en dus daar is op een of andere wijze verlet van. Als het Koningshuis ene met te krijgen had, kan alles. Dokkum en de provincie had 3 miljoen uitgeven om het al klaar te krijgen. Ze kregen zoveel vrijwilligers dat ze op laatst net meer wisten hoe ze dat geld kwijt moesten. Op het laatst hadden ze de burgemeester van het Engelse Credition naar Dokkum hellen. Het plak werd in 675 de kerkhervormer Bonifacius binnenwaar. En Dokkum had hem in 754 vermadden. En ja, dat mij je zelfs op de jidje van je koning vieren door die burgemeester op een rode knop drukken te litten. Ik had jet iets wel eens jeder naar zo'n koninklijke jidje zoen en hier dan altijd argwaasje oer dat er ons zo'n oude, elitaire burgemeester grutsk en protserig jonkende koninklijke familie omtouteren. Nu ken ik Johannes Kramer nog als potentiële opvolger van de Dwesse FNP'er Jan van der Baan, dus ik kon me eigenlijk net voorstellen dat hij dat eerlijk dwang zou. Maar ja, het belang om Dokkum eens een keer goed in het licht te zetten, wie terug te wichtiger voor hem. Nou, en Dokkum had het prima maar redden hier. Johannes Kramer die van het oren neer oors als de koning hult iets onfieteren. Justjes trog in de man, want er weer vanzelfs vist te volle regelen. Hul Dokkum, hul Noord-Eerst-Friesland, watte, hul Friesland. Alles moest op de een of andere wijze in beeld komen. Nou, dat slagen vanzelfs net. Ik zeg dat de meest mooie praters van Friesland voorbij waren. De koning liet zien dat het echt zijn jidje was hier, dat er dan een oerke reetrieden hier. Want daar hij de laatste 6 weken zijn in Greven op oefenen met Maxima. En dat hier dus het hoogtepunt. Want vergeet net, dit alles gaat enkel om het beeld van de beste, mooie stad Dokkum, door die oranje massa heen goed zien te litten. En dat slagen poerbest.